Amen, prijs de naam van de Heer. Groet elke broer en zuster. In de mooie naam van de Heer en zijn voorrecht. Wie bekend van de aarde te wees. Ik was nog 12, 11 jaar oud toen nog hier laatst geweest het. En de Heer het ons deurgedraaid nog kans gegeven om samen met die gelovigen en samen als pastoor die Heer hier te kan dienen. Ik breng alle groeten van pastoor Stijn. Hij kan ongelukkig niet hier wees nie, maar ons paar gelovigen wat samengekomen die stuur alle groeten van sy kant op die andere gelovigen. Maak Heer en seën en graag een lied opoffer tot eer van die Heer.